en waar wint er van deze scootjes? Wie is maar eens om? Die. Het lesprogramma Pakers in Scootje voor het basisonderwijs is tierge succesvol. Het Vergezen lespakket is een initiatief van Stichting Voor de Nijteam, Verskate Musea en Sport Friesland en is opzet met een bepaald doel. Nou, het belangrijkste is dat we die band enthousiast krijgen over het scootje. Dat het nou het verhaal is van vroeger of dat het wedstrijdziel is van nu. Dat is het enthousiasme, een beetje het vuur wakker bij de band. Het mooie van Dokkum is dat wij 2 scootjes hebben. Een wedstrijdscootje, de Eben Haezer, en een museumscootje, de Noorderling. Dus we kunnen echt heel mooi beide functies inzetten. Hoewel de regio Noord-Friesland net specifiek bekend staat om het scootjesiel, binnen wordt tal van oormeldingen voor het lesprogramma. Wij gaan nu nog voor 2 jaar dat we in september naar de Admiraliteitsdagen dit doggen. En in de wervingsactie hebben we zoveel oormeldingen dat we voor komend jaar al helemaal vol zitten. Dus kwam ben enthousiast. Volgens mij vind je het wel leuk. Als er dan juist wat reacties binnen, dan bloeien Beppe die hier in de bedstee leidt, dat bloot wel hingen. De geurkens die ze te roepen krijgen. Maar ik dat is de meest in takelen wust. Dus al die activiteiten, dat is elk band onthoudt zijn eigen dingetje weer. Wat heb je hem al hier geleerd? Hoe de scootje heet. Die touwslingen je. Zoen je hem zelf ook wel op een boordje waar je wel op een scootje? Ja. En wat lijkt je hem daar zo leuk om? Onder die boot sliepen. De band binnen dus enthousiast. Nevens Bosma zit er vast ergens een scootjezieler van de toekomst bij. Je zet de verste kampioen tussen. Ja, daar ben ik zeker weer wikkelwist van. Ja.